Het basisinkomen, het onvoorwaardelijk basisinkomen. Dat geldt dus of je nou een student bent, huisman, huisvrouw, mantelzorger. Iedereen krijgt het, hè? In zekere zin om zo te zeggen van de koning tot de dakloze. Het verschaft een soort rust, een soort zekerheid. Je hebt maandelijks een vast inkomen en van daaruit kan je aan de slag. En het maakt niet uit of je al een betaalbare baan hebt, een betaalde baan hebt. Je hebt een soort inkomen waar je bazaal mee uit de voeten moet kunnen. En als je meer wil hebben, ga je gang, zoek een betaalde baan en verdien wat extra. En dan kan je ook nog een vliegreisje maken. Met die zekerheid is het misschien ook mogelijk, en misschien moet je daar wat in getraind worden of jezelf in trainen, om iets uit te zoeken en te vinden waar je je beroepsleven, zal ik maar zo zeggen, mee bezig wil zijn. Je hebt een zekerheid van een inkomen en daarnaast zoek je iets waar je je ziel en zaligheid in kan leggen. Al met al leidt dat, zover ik er tegenaan kijk, tot de mogelijkheid dat de individuele burger in ons land aan de vorm en zingeving van zijn eigen leven daar meer mogelijkheden en ruimte voor krijgt.